Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij het Nijs in het Kwad. Gasten van kampeerborkerij de Harmsdobbe in Bakkeveen binnen sneutennacht mishandelen door een groep jongeren uit het dorp. Het gaat om leden van een christelijke jongerenvereniging uit Broek op Lange Dijk. Die krijgen jong spul maar een groep jonge Bakkeveensters in Café de Brink. De kroegbaas helpt de jongeren uit een war, maar nachts schiet het toch mis op de kampeerborkerij dat een wat Hollanders sliepen. Nou, dat was behoorlijk agressief, want deze jongens die namen stakken mee, een soort bezemstakken mee naar die boerderij. En die bezemstakken die kwamen van botjes van de speurtocht die er houden weer. Nee, en met die stakken hadden ze daar mensen geslijnd, vernielingen aangericht. Het had een hele consternatie wie daar. Het gaat om een groep van 15 jongeren uit Bakkeveen. Een van hen is al aangehouden door de politie. En van de oren binnen de namen bekend. Ze kunnen in kwattende bezitten van de politie verwachten. Na jaren van praten gaat de werjepening van het Polderhaatkanaal nou terug. Het is bekend worden dat Opsterlaan en Smellingenlaan met elkaar dik 5 miljoen euro stekken in het kanaal tussen Nijbeets en de Veenhoop. Voor het geld zal het traject van haast 8 kilometer ek van grote boten bevarben worden. Het is niet alleen het heropenen van het kanaal, de sluizen hier, de Zuidersluis en daarachter de Noordersluis die worden heropend. Maar het uitbaggeren dat moet plaatsvinden. Er komt een compensatiegebied voor de natuur, dus dat komt er ook nog bij. De bruggen die moeten worden aangepast. Toons die eerder een informatiejong voor alle belutsenen in Nijbeets. Meer dan 10% van de motorrieders die juist de onder de Alversterrentocht had een bon kregen voor te het rieden. Bij een rare controle op de dik van Waardsijn en Spannenburg waren 350 motorrieders flitst. 3 rieden zo hard dat ze haar een rijbewijs kwijtrekken. De organisatie van de tocht baalt ervan. Op zich is dat natuurlijk heel jammer, maar iedereen is uiteindelijk wel verantwoordelijk voor zijn eigen manier van rieden. En wij waskeren in het boekje, in het informatieboekje, wij waskeren in het boekje dat ze krijgen bij de route, rietnettenhut. De organisatie hoopt dat de motorrieders leren van de bekeurings, want de motoroversterrentocht is net voor hutrieders. En goed 1000 fietsers gaan juist de eindstreek van de fietsalversterrentocht net hellen. En er binnen 2 keer zo volle als verliezen hier. De editie 2011 van de fietsalversterrentocht gaat de boeken in als een zwieren. Troch de Hudde Wien en de Rijn. Goed 13.000 mensen die in een juiste maand betiert aan de start van de tocht door 240 kilometer. Net sinds het grote aantal uitvallers is de organisatie tevreden hoe het verin van de dag. De politie had contact gehad met het gezin dat dit weekend uitnaaide naar de brand in Hardenhoes in Ljouwert. Ze willen zo gauw als mogelijk jet. De politie wil weten waarom ze de wenning onder Beeldse stritten in Zoonhassen verlitten ha. De brand had mogelijk te krijgen met een hennepkwekerij op Zouder. Op het strand van het Amelaan is een wietsnuut-dolfijn voen. Het beest is naar opvangcentrum SOS Dolfijn in Huddewiek gebracht. 2 broeren vonden de dolfijn snuiten jong let. Het gaat om een jong mansje van 2,5 meter. Hij wie uitput en vermeerderen. Er werd contact zocht met stichting SOS Dolfijn uit Huddewiek en die had het best ophellen met een speciale ambulance. De wietsnuut dolfijn komt gewoon net in de Noordzee voor. In Huddewiek wordt er medisch onderzocht en daar kan ik weer ondersterken. Het kan nog maand worden voor de kuierpromenade op de nieuwe wettekering in Haans heel klaar is. De fabrikant die de balustrades levert is failliet. De gemeente Haans is teleurgesteld. Haast een jaar na de feestelijke opening van de nieuwe wetterkering, een project van 34 miljoen euro, is de kuierpromenade nog net aan. De balustrade houdt samen op en de riembregen over het spoor binnen aansletten. De gemeente Haas wil dat Wetterskip Friesland als eigenaar van de wetterkering zo gauw als mogelijk met een oplossing komt. Nee, dat is net leuk, dat vinden wij ook. Maar wij zijn al blij dat de keermuur hier bent, dat mensen nog herinneren kunnen. Nou, dit is een wel een beetje een smetje erop. Met Friesland is de eerste Frieske kwarbalploeg die naar de ereklasse promoveren is. De ploeg van Grauwen Reduzum werd juster in Eindhoven kampioen. Troch het verrassende verlies van maaikoprenner Vada op Sneun kon met Friesland onverwachts juster al kampioen worden. In Eindhoven was dan op zijn meest een leek spul hellewurretje in DSC. En dat slag uiteindelijk krekt. Het verlossende fluitsignaal kwam bij de staan 16-16. Met Friesland is DMI kampioen van de Fieldhaatklasse en debuteert ze als eerste Frieske ploeg op het hoogste niveau, de ereklasse.
Het weer een dag met een soort zinnen, maar joen en vannacht kan mist ontstaan. De temperatuur zakt naar 1 graad als 9. Morgen op een ijszimmerwarmte. De temperatuur luidt om de 22 of 23 graden hinnen. Wol is er dan meer bewolking en morgen nacht kan het regenen. En dan zou voor het nijs in het kwad, dit er om 6 uur weer. Je kan als je naar hier. Nog een mooie dag verder.